Maar vandaag bezoekt prinses Máxima toch echt het Máxima Medisch Centrum. Ja, in Veldhoven lanceerde zij een systeem waarmee zieke kinderen thuis, of sorry, in het ziekenhuis kunnen internetten vanuit hun bed. Dus met een speciaal hygiënisch toetsenbord. En dat is eigenlijk heet het de Michael Wing systeem. En Michael is een jongen die is in 2005 overleden aan leukemie. En die lag daar in dat ziekenhuis en hij voelde zich heel erg vervreemd eigenlijk van de buitenwereld, van zijn vriendjes, van school. En toen bedacht hij dat systeem. Alleen heeft hij het zelf nooit meer kunnen uitvoeren. Dat hebben zijn familie en vrienden gedaan. Want hij is dus overleden in 2005. Nou, prinses Máxima heeft als een soort symbolisch gebaar heeft ze de eerste laptop aangenomen. Het is niet het eerste ziekenhuis die dit heeft. Er zijn al 9 ziekenhuizen waarop de kinderafdeling dit heeft. En Wolter Kroes, ambassadeur van de stichting, die was er ook bij. En daarvoor had je nooit een computer. Nee, hè? Vind je het leuk? Ja. Ja? Wat doe je met de computer? MSN. MSN, ja. Kan je niet Twitter of zoiets? Nee. En hoe oud ben je? 6. 6? Nou, kan je echt computeren? Ja. Nou, wat kan je dan wel doen? MSN. MSN. Het is zo'n fantastische vrouw. Echt ongelooflijk, zoveel interesse en zo op de hoogte van de stichting Michael Wings. En echt, ik vind dat bijzonder. Het is echt een hele lieve vrouw. Ja, is ook zo. Is ook zo. En het was voor Wolter Kroes de eerste keer dat hij ontmoette. Dus hij was in aanbidding. En ze kreeg ook nog, Máxima kreeg 3 doktersetjes mee voor de prinsesjes. Ja, met daarin. Ja, een doe-het-zelf. Ik dacht, dat was heel iets anders. Doktertjes spelen. Ja, dat mogen de prinsesjes doen, Humberto. Ja. En er zat een pop bij, dus daar mogen ze op oefenen. En het ziekenhuis in Veldhoven zei van, nou, als één van de prinsessen besluit om dokter te worden, dan mag ze hier de opleiding volgen. Nou. Slim bekeken. Heel slim.